Hallo allemaal, Louise is nog even weg. Louise zit op de speelmat, maar ik wil Louise wel als die jankt. Dus daarom, als die jankt, gewoon stoppen met te filmen. En dan gaan we daar weer filmen. Dus nu. Wat hebben we voor geduld? Maar eerst mama zullen we eens een keer een filmpje maken van de puzzels in deze video te doen. We zullen even laten zien wie het ervoor zien als we alle randjes af hadden. Ja, we hebben alle randjes af, maar nu gaan we de binnenkantjes doen. Dus nu, maar eerst gaan we vertellen of dat er 13. Van moesten er 13 op zijn, heb ik het even controleren. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Klopt het? Ja, Oké. dus nu gaan we naar de binnenkant en zo we puzzelen van de video, dan goed? We gaan dat even doen. Als we dadelijk zoiets zien, dan filmen we weer. En we hopen dat Louise stil blijft, hè? Ja, maar als Louise jankt, gaan we stoppen met de video dan, hè? Nou ja, we gaan nu sowieso even stoppen, want ik denk dat we nog wel even bezig zijn. Wist je hoeveel stukjes in de puzzel zaten? Ja, maar ik denk... Hoeveel stukjes denk je dat erin gaan? En Het staat nu? heel Ik denk 100 of zo. Bijna. 130. Kun je dat lezen? Ja. Goed zo, 130. 180. En puzzel is 130 stukjes. Dankjewel, Studio 100. Ze lieken ook heel veel op elkaar. Dus we zien nog wel even Jean aan de gang, ja? Zeg ze. Tot dadelijk. Nee, we gaan puzzelen van de video. We gaan allemaal puzzelen. Vallen de lui daar iets op. Dus we gaan een beetje puzzelen, oké? Hoe gaan we beginnen? Nee, en Kiki, wat wil ze? We moeten aan de binnenkant beginnen, Ja, en dan welke binnenkant? maar ik denk Oh, dat... Louise gaat lekker. Deze moet. Oh, ik ga even naar Louise kijken, hoor. Ja, we zitten voor Maar even stil stop, alvast hè? even... Top, mama Marjolein weer je. Doei! Zeg ze.